Op het moment gaat het je knap nog. Alleen het wordt wel steeds minder. En de ouderen die binnen het oud en de jongeren die gaan het net overnemen. Landelijk sjoen binnen er heel tijd minder merkkeplje. Maar in Friesland is daar geen sprake van. Ook in Dokkum komen mensen nog graag naar de merk. Iedere week. Iedere week, hè? En waarom? Ja, om de meesten hier te stiepje natuurlijk. Hè, want de grote bedrijven die halen genoeg te doen. Of die verdienen genoeg. Dus ik kom hier, maar het is een goed spul, dus ik kom hier graag. Ik had dat lezen van de morgen, maar het valt hier nog wel tegen, hè? Vind je het? Het is een gezellige drukte, maar ja, dit zult u toch wel eens verdwijnen, denk ik. Nee joh, we verdienen zelf toch ook, hè? Wat zullen we ons druk maken? Dags vernemen merkkeplje wel veranderingen. Benamen van non-foodhandels wordt het heel tijd dreger om bestaan te blijven. Heel veel online gekocht en goedkoper aan ons. We kunnen niet concurreren met online. Tegenwoordig gaat het meeste via internet. Dus iedereen gaat thuis gewoon zitten op internet bestellen. En het is wel makkelijk, maar raak je wel gezelligheid, de contact tussen de mensen, dat raak je wel kwijt. U heeft in de afgelopen jaar dus veel collega's zien vertrekken. Ik heb wat zien vertrekken, niet heel veel, maar non-food is sowieso minder dan food op de markt. Maar ik heb wat zien verdwijnen, ja zeker. Dus u redt het bijna niet meer? Nee. Ik heb nu een andere baan bezig te zoeken. Ik kan niet meer verleven voor die markt. Niet meer. Ik ben ondernemer 15 jaar, lukt niet meer. Mijn mening, onze regering, en voor dikke mensen, voor dikke portemonnee. En voor de rijker, en voor de armer in Nederland. Nevens Amir kan de merk wel wat extra promotie gebruiken. Gemeentes moeten meer reclame maken over de markt. Want op de markt kopen is wel gezellig en ook gezonder ook dan in de winkel. Frisse lucht. En je hebt ook direct te maken met de eigenaar. Want wat ik heb, ik weet precies wat erin zit. Ik heb het zelf gemaakt, dat is heel anders dan in de supermarkt.